barman Manuel Wouters heeft weer een verrassende cocktail uitgekozen. Hij serveert ons de Kungsholm. De volgende cocktail is de Kungsholm. Dit was de huiscocktail van het gelijknamige passagiersschip dat te water werd gelaten in 1928. We starten met Seagram's VO. Dat is een heel kruidige whisky op basis van rogge. Noailles Prat, en dit is een droge witte wijn op basis van kruiden. Dan Danziger Goldwasser. En u kan al zien dat er dus kleine stukjes goud in drijven. Daar ga ik u direct meer van vertellen. En als flavoring agent hebben we orange bitters. En deze zijn gemaakt van verschillende kruiden en sinaasappelschillen. En de Kungsholm wordt geserveerd in dit mooie, elegante glaasje. Voor de bereiding van de Kungsholm gaan we eerst dit glaasje voorkoelen met gepileerd ijs. We nemen dan een mixglas. We starten met onze Canadian Rye Whisky. En rye staat voor rogge. Dus we gebruiken 4,5 centiliter. Dan Noailles Prat, zeker gekend vanuit de keuken. Dat is een droge witte wijn op basis van verschillende kruiden. Dus 1 centiliter. Dan ons mysterieuze flesje met goudschilfers. Die schilfers zijn dus eigenlijk voor het visuele aspect. De liqueur zelf is gemaakt van zoethout, kaneel en anijs. En daar gebruiken we 2 centiliter van. Onze flavoring agent zijn appelsienbitters. Voorzichtig mee omspringen. Het is heel dominant, dus een halve cocktaillepel is zeker genoeg. Dan vullen we ons glas op met ijsblokjes. En dan gaan we de cocktail roeren met een roerlepel. Dus als we klaar drank hebben, wordt de cocktail altijd geroerd. Verwijder het ijs uit ons glas. Met de strainer zeven we de cocktail in het glas. En hier hebben we dan de Kungsholm. Een kruidig aperitief with a touch of gold. Cheers. De Kungsholm is een mix van rye whisky, Noailles Prat, goldwasser en orange bitters. Voeg ijsblokjes toe en roer alles door elkaar. Daarna zeven en de Kungsholm is klaar.